Ja, hoe lang heb je over dit nummer gedaan? Niet zo heel lang. Want ik ga jou een heel persoonlijke vraag, want hoe lang is het geleden dat je oma is overleden? Door de microfoon zit. 6 jaar, 6 jaar. denk ik. En heb je dit, en dit heb je onlangs geschreven nog? Ja. Ja. Echt schitterend. Ja, ik kan er heel, ja, we kunnen er meer over zeggen, Max. Dank je Nee, wel. maar heel veel mensen die komen echt met een verhaal nu. Ja, dat meen ik wel. We hebben vanmiddag, toen we hier aankwamen, hebben we wat informatie over de nummers ook. Maar het zijn heel veel persoonlijke nummers en dit is daar één van. En wie is jouw grote voorbeeld? Anders gaan we met zo'n downer eindigen. Maar wie is nou jouw voorbeeld? Ja, Gesper Doen. Kijk, nou, ik neem je mee. Jij gaat verder komen dan die hele gers. Dat weet ik nou al. En ik heb een geweldig applaus van de zaal. Dus goed video, dames en heren. Wat een held. Dan gaan we naar de volgende. Patrick.